Rick Willems is een van een grut minnig studenten die het voor 1 juli nog gauw het certificaat helje wil. Hij zit op het Noordwind College en riet het aan op het verkeerseducatiecentrum in Drachten. Maar net alleen nog jongeren onder de 18 moeten na 1 juli een echt rijbewijs helje. Dat hield ik voor een hele groep andere trekkerrieders die het nou wel op het trekken rieden, maar geen autorijbewijs hebben. Ik de mensen in sociale werkplaatsen die op de grote gasmachines rijden en op die gators en de shovels, kraanmachinisten, werkplaatsmensen. Iedereen die iets met een trekker of met die grote machines nodig had, die had dus de rijbewijs nodig. Een goede opleiding van trekkerrijbewijsinstructeurs is er nog net. Een lietsgroepje van 10 vrachtwagenrietinstructeurs had de komende 2 jaar vrijstelling om les te jan en volgt toen de leiding van Dillema een speciale opleiding voor trekkerrijbewijsinstructeur. Op dit moment is de spoeling nog verschrikkelijk dun, want er zijn landelijk gewoon op dit moment heel weinig instructeurs die dit op dit moment doen. Instructeur worden voor het nieuwe rijbewijs is een gok. De kosten zijn heeg. Een trekker met dubbele betjinning kost het gauw meer dan een ton. En dan is het nog maar de vraag hoeveel leerlingen erop aankomen. Ja, dat is nog een beetje koffiedikje. Ik ga inderdaad de gok nog weer 2 combinaties te rennen. We had ik de planning om dus de komende tijd daar nog meer mee te doen. Ik om de leerling van de AOC zal ik hier, van het Noordwind College zal hier te bevatten kennen. En wat er precies op aankomt, dat moeten we inderdaad nog even afwachten. Voor Rick ben dat alle zaken dat hij hem geen zwaarder meer hoe te maken. Hij is het slagen en maakt zijn certificaat op 1 juli omwisselen voor een trekkerrijbewijs. Hey jongen, mooi ritje, gefeliciteerd. Dat was voldoende. Ja? Ja.